De Hanze Hogeschool beëindigt het dienstverband met een in opspraak geraakte psycholoog die als docent werkzaam is aan het opleidingsinstituut. De psycholoog is in het verleden veroordeeld voor ontucht met patiënten en heeft daardoor in oktober 2007 een beroepsverbod gekregen. Ondanks dat werkte hij wel als docent toegepaste psychologie aan de HBO-instelling in de stad. Het ontslag zou in goed overleg zijn gegaan. Bij een brand in een woning aan de Gouden Regenstraat is vrijdagmorgen een man gewond geraakt. Het vuur ontstond rond 23:50 op de bovenverdieping. De brandweer rukte met groot materieel uit en had het vuur snel onder controle. De man die zich in de woning bevond is gered door medewerkers van een bouwbedrijf die getuigen waren van de brand. Het slachtoffer is naar het ziekenhuis gebracht. De bovenverdieping van de woning is grotendeels uitgebrand. Componist en muzikus Michael Nyman is deze week in de stad. In Galerie Noorderlicht aan het A. Kerkhof hangen foto's van deze veelzijdige artiest. Nyman liet in de jaren 60 voor het eerst van zich horen en geldt als de bedenker van de term minimalisme, dat voor eenvoudig uitziende kunst staat. Nyman is niet alleen in de stad vanwege zijn foto's. Hij geeft vanavond ook een concert met zijn band en met het Noord-Nederlands Orkest in de Oosterpoort. FC Groningen speelt in de vierde ronde van de KNVB-beker tegen NEC uit Nijmegen. Het duel wordt op 22 of 23 december in het Euroborgstadion gespeeld. FC Groningen bereikte de vierde ronde door een overtuigende 5-1 winst op Vitesse. NEC had heel wat moeite met Excelsior, dat pas na verlenging met 2-1 werd verslagen.